Vraag van het parket van Henegouwen, afdeling Charleroi, en in samenwerking met de Luxemburgse autoriteiten verspreidt de politie volgend opsporingsbericht. Op donderdag 26 januari 2017, rond 2:30 middags, werd in Luxemburgstad een diefstal met geweld gepleegd door 3 daders op een parking van een Luxemburgse bank. Een man was samen met zijn advocaat op weg naar een bank in Luxemburg. Op het ogenblik dat het slachtoffer zijn wagen parkeerde, stopte er een andere wagen in de straat loodrecht tegenover de bank. 3 in het zwart geklede daders stapten uit en begaven zich onmiddellijk naar de wagen van het slachtoffer. Ze waren gemaskerd en gewapend. De bestuurder moest onder bedreiging van een wapen uit de wagen stappen en ook de passagier werd op zijn beurt uit de wagen gesleurd en zwaar geslagen. De daders trokken de tas van het slachtoffer af, waarin een grote som geld zat. Ze vluchtten weg in hun wagen, een grijze Audi S3 met Luxemburgse nummerplaat SE4043. De dieven zijn tot in Bridel gereden, dit is de regio van Capellen, op 10 kilometer van de Belgische grens. Daar werd de Audi uitgebrand teruggevonden. Naast de DNA-sporen blijkt nu uit het onderzoek dat de Audi S3 al een jaar geleden op 17 februari 2016 werd gestolen in Frangles-en-Vins, in de regio van Doornik. Deze wagen had toen de nummerplaat 1FOR625. De Luxemburgse nummerplaat SE4043, die op de wagen hing tijdens de feiten, werd gestolen op 25 januari 2017 in Fontaine-l'Évêque. De speurders vermoeden nu dat de daders uit België afkomstig zijn en meer bepaald uit de regio van Charleroi. Herkent u de daders of heeft u meer informatie omtrent de feiten? Neem dan contact op met de speurders op het gratis nummer 0800 30 30 0. Getuigen buiten België kunnen terecht op het nummer 0032 2 554 44 88.